nog altijd zo dat er een onevenwicht is in de beeldvorming van mannen en vrouwen, mannelijkheid en vrouwelijkheid in de populaire cultuur. Zo bijvoorbeeld zien we dat we kijken naar een 70-30 verhouding. Dat wil zeggen dat in de beeldvorming van mannen en vrouwen dat we daar 70% man zien en 30% vrouwen. En dat geldt zowel voor fictieprogramma's, televisieprogramma's, films, games bijvoorbeeld ook. Maar ook voor factuele formats. Hè. Dat zijn duidingsprogramma's, dat zijn realityprogramma's en dat is ook het journaal bijvoorbeeld. Dus er is een onevenwicht in aantal, dat wil zeggen veel meer mannen komen aan bod, aan het woord, in beeld, in media, dan vrouwen. En ze komen ook op een verschillende manier in beeld. Dat wil zeggen dat we mannen vooral in professionele rollen zien of veel meer dan vrouwen. Ook daar zien we een onevenwicht. Als we kijken naar films en televisieseries, zien we bijvoorbeeld dat er veel meer mannen de hoofdrol op zich nemen of het hoofdpersonage spelen dan vrouwen. De laatste jaren, vooral de laatste 5 jaar, er toch heel wat verandering is in die beeldvorming en ook een verandering waarbij dat onevenwicht tussen mannen en vrouwen, mannelijkheid en vrouwelijkheid in beeld, toch wel wat begint te wankelen, toch wel verandert. Dat wil zeggen dat we ook wel wat cultuurproducten zien waar een andere beeldvorming aan bod komt. We zien veel meer vrouwelijke hoofdpersonages. We zien er toch, dat is ongeveer een 3%, meer vrouwen in leading roles, hoofdrollen, vrouwen die actief zijn, ook in kinderprogramma's. Meisjes, prinsessen, vrouwelijke figuren die actie ondernemen, die avonturen tegemoet gaan. Helemaal anders dan de prinsessen die braaf waren, die stil zaten en mooi waren. Ook in nieuwsprogramma's zien we toch meer vrouwen aan het woord in professionele context, in vrouwelijke rollen. Ook wanneer we zelf, vooral de jonge generatie dan, content gaan maken online, zien we dat er heel wat jonge mannen en ook jonge vrouwen, vooral jonge vrouwen, content gaan maken waar een andere vrouwelijkheid in beeld komt, waarbij we weggaan van het traditionele schoonheidsideaal. Er is nog een groot onevenwicht, maar toch ook wel verandering, opkomst en beweging op dit moment.